100 mijlen in een kart. Voor een amateur is dat afzien. Voor de profs een peulenschil. In ons team Robert Jochems en Geert-Jan van Helden, amateurs puur zang. En Xavier Maassen, uitkomend in de FIA GT. En Matthijs Harkema, rijdend in de Formule Renault. Doorgewinterde profs. Dus zijn de verwachtingen op een goed resultaat hoog. Nou, het is een hele tijd geleden dat ik nog heb gekart, dus, maar we gaan zeker ons best doen, toch? Winnen. Nou, dat is wel heel gewaagd. Ja, nou, we gaan nooit, iedere keer dat we een circuit komen, gaan we voor niks anders het circuit op. Het zal ook aan jullie liggen, maar we gaan gewoon voor de winst. Hoezo liggen het aan ons? Ja. Ja. Zeg het maar gewoon. Nou, het ligt eraan hoe snel jullie ook zijn. Ik denk Matthijs en ik natuurlijk wel de snelheid absoluut moeten hebben hier om te kunnen winnen. Dus we moeten jullie gewoon zo snel mogelijk ook op ons niveau zien te krijgen. Dus daar gaan we hard ons best voor doen. Waar moeten wij op letten als leek? Jij bent prof. Nou, het zijn karts die niet zoveel power hebben. Dus het is heel belangrijk dat je de kart, zeg maar, blijft laten roteren. Dus de kart moet de hele tijd lekker zijn toerental houden en dan het rondje gaat afmaken. Dus sowieso niet te laat gaan remmen en al dat gedoe. Dan laat je de kart alleen maar langzamer lopen. Wijze woorden, en dus waren we klaar voor de strijd. Tijdens de kwalificatie bepaalden we de tactiek. En uiteindelijk na 20 minuten warming-up klokten we de 12e tijd. Starter was Xavier Maassen. Xavier liet meteen zijn ervaring in de FIA GT zien. Door een flitsende start stonden we na 1 ronde op een 6e plek. Natuurlijk moet je tanken als je 100 mijlen hard kart. Maassen heeft er duidelijk ervaring in. Wat heb je veel tegen? Ja, we hadden toch gedacht om wat meer vooraan te staan. Dus, maar goed, we zitten in de race. Oh ja, dat was een hele goede start van de 12e plek naar de 6e. Ja, de start, iedereen lag een beetje te slapen, dus de eerste ronde pakte meteen genoeg plaatsen. De eerste bocht meteen binnendoor, dus dat was heel goed. Voor de wedstrijd zei ze winnen. Ja, we zullen zien. Pitstopstrategie is natuurlijk ook belangrijk. Op de baan, zeker de jongens wat starten, waren natuurlijk erg snel. Maar goed, we hebben ook een sterke equipe, dus we zullen zien op het eind van de wedstrijd pas. Toen was het de beurt aan Matthijs Harkema. De coureur rijdend in de Formule Renault was ontketend. Ondanks zijn lange bestuur klokte de Maastrichtenaar snelle rondetijden. En dat leverde ons een 3e plek op. Is het kartje goed? Het is niet echt het beste wat er is nu. Het gaat niet zo snel, hè? Nee, het gaat niet zo snel. Maar het is wel heel leuk. Dan is het de beurt aan Geert-Jan van Helden. Gewoon ons best doen. Vol er tegenaan. De amateur puurzang deed zijn uiterste best, maar was natuurlijk niet zo snel als de profs. Dus moest hij na 3 ronden naar binnen. De eer van het team stond op het spel.
Uiteindelijk werd Team TVL vierde. Een verdienstelijk resultaat.